De huizen werden gebouwd vlak achter het plak dat vroeger het oude tolhuis stie. Het nog grotendeels geheime concept is betocht door het Limburgse bedrijf Rockwool en is nog niet ergens tappost. Dit is een wenning die we maken van een materiaal wat in zijn kwaliteit heel bijzonder is. Hij is aan de ene kant luchtdicht en tegelijkertijd let er de dam terug. De dakken van de huizen bestaan helemaal uit zonnepaneel en wekken meer dan 2 keer zo volle stroom op als het huis neder gaat. Toch kennen ze nog net van het net af. Wij zijn in gesprek met Tesla om hier een wiekbatterij bij te plaatsen. Zodat de overcapaciteit die we met de zonnepaneel dat we kunnen opslaan, zodat we die 's nachts kunnen broeken. Dat kan nog net. Dus we moeten 's nachts nog on het net om de energievraag te kunnen betjennen. De verwarming in de huizen vindt plak met infraroodpaneel. Met alle nieuwe technieken binnen de verwachtings van het wencomfort grut. De woningen zijn brandveilig. Het brandt niet, die isolatiemateriaal. Het is dampopen, dus het is een natuurlijke manier van leven wat je erin kunt hebben. En het is geluidremmend. Dus al die factoren zijn onderscheidend ten opzichte van de standaard bouwmethoden die we hanteren in Nederland. De huizen werden nu nog in stikken onvierd en de blokkage als een soort van Lego in elkaar zet. Maar als het experiment slaagt, zullen ze straks helemaal in de fabriek maken worden en is het bouwen op locatie een kwestie van dagen. Dit is de toekomst van het waaien. En als we dat kunnen realiseren op een kostprijs die hetzelfde niveau is of lager om het te bouwen, voor een huurprijs die hetzelfde is als leger van mijn klanten, ja, dan zullen we eigenlijk onze eigen sluiten om een toekomst te omarmen die gewoon voor het opgriepen leidt.